De haas en de schildpad. Op een dag zat de haas buiten. Een schildpad kroop traag voorbij. De haas lachte hem uit. Wat ben jij traag? De schildpad was boos op de haas en vroeg: wil je soms een wedstrijd houden? De haas lachte. Goed, de winnaar krijgt zijn eigen gewicht in eten. De wedstrijd zou de volgende week plaatsvinden. De schildpad begon te oefenen. Hij was er zeker van dat hij kon winnen. Waarom oefen je? Het zal toch niet helpen, zei de haas. Ik ben veel te snel voor jou. Ik ga de wedstrijd winnen. Een week later was het zover. Alle dieren kwamen kijken. De vlag ging naar beneden. De haas rende met een vaart weg. De haas was veel verder dan de schildpad. Ik heb geen haast, dacht de haas. Hij stopte om te rusten. De schildpad haalde de haas in. Hé, wacht op mij, lachte de haas. De schildpad sukkelde voort over de hete, stoffige weg. De haas sprong naar hem toe. Hé, je hebt niet op mij gewacht, lachte hij. Het is te warm om te lopen, dacht de haas. Ik ga een wortel eten en een dutje doen in de schaduw. Al snel sliep hij. De haas droomde. Hij droomde dat hij gewonnen had. Toen hoorde hij gejuich. De haas schrok wakker. Hij zag de schildpad ver voorop, vlak bij de eindstreep. De haas sprong op en liep zo snel hij kon. Maar het was te laat. De schildpad was eerst. Arme haas, alle dieren riepen hoera voor de winnaar. De schildpad had gewonnen. De haas moest hem een berg sla geven. De schildpad en al zijn vrienden lachten om de haas. Die arme haas had zijn lesje wel geleerd. Heb je genoten van dit verhaaltje? Zou je er graag meer beluisteren? Abonneer je dan gratis op dit kanaal. Iedere week komen er nieuwe verhaaltjes op. Geef alvast een duimpje aan ieder verhaaltje dat je leuk vond.